Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Invoering van een nieuwe munteenheid kan heel negatieve gevolgen hebben voor Curaçao. Dat zegt leider van de MFK Gerrit Schotten. Hij reageert op een aankondiging van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Dat wordt gewerkt aan de introductie van een nieuwe munteenheid per 1 januari 2021. Het traject daar naartoe is trouwens nog lang niet klaar. Maar Schotten geeft wel aan dat we moeten uitkijken dat we niet dezelfde situatie krijgen als in Europa met de invoering van de euro en op Bonaire met de invoering van de dollar. Dat betekende namelijk grote prijsstijgingen voor de consument. Curaçao gaat serieus werk maken van de aanvraag van meer dan 400 personen voor een terrein waarop ze landbouw of veeteelt kunnen bedrijven. Dat zei de ministers Zita Jezus Liitu, Isuzica Media Reumer gisteren tijdens een persconferentie. Er moet serieus werk worden gemaakt van de ontwikkeling van landbouw en veeteelt op Curaçao, omdat het een enorme opsteker voor de ontwikkeling van het land kan zijn, aldus de ministers. Ziekenhuis Ceos heeft zoals bekend te kampen al lange tijd met materiaalgebrek. Stichting Help Curaçao heeft gisteren een flinke donatie aan het ziekenhuis gedaan om ze weer op weg te helpen. Stichting Help Curaçao heeft eerder materialen ingezameld voor onder meer scholen op Curaçao. En men wil zich meer gaan richten op hulp voor de gezondheidszorg, maar bijvoorbeeld ook de sportsector. Het gaat om materialen die in Nederland niet meer gebruikt worden. Een grote brand gisteren op een sloperij in de buurt van Sabana Hunu zorgde voor veel bekijks. Mensen kwamen kijken naar de enorme vuurzeeën die ontstonden. Het was niet de eerste keer dat er op deze sloperij brand is ontstaan en met de aanwezigheid van benzine was het ook nog heel gevaarlijk. Uiteindelijk lukte het de brandweer om de brand te blussen. Medewerkers van het ministerie van Economische Ontwikkeling en van Gezondheid hebben gisteren een minimarket in Salinha gesloten. Er was sprake van een onhygiënische situatie omdat de winkeleigenaar ook in de winkel woont en slaapt. Dat betekende dat in dezelfde ruimte waarin de man overnacht ook beleg wordt gesneden. Verder werd er Viagra verkocht en waren de prijzen niet in orde. In Tanzania wordt met man en macht gezocht naar mogelijke overlevenden van de bootramp die eerder deze week plaatsvond. Tot nu toe zijn 100 doden geborgen, maar men vreest dat er nog een veel groter aantal slachtoffers zal worden gevonden. Het is niet de eerste keer dat een passagiersboot kapseist op het Victoriameer. Het is het grootste binnenmeer van Afrika en er vindt veel passagiersvervoer over het water plaats. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.